Mathieu Troombeek, 2-6 tegen Herk. Hoe verliep de wedstrijd, jouw eerste 45 minuten trouwens? Ik denk dat de wedstrijd goed verliep. Ik denk dat het vlot ging. Ik denk dat we wel iets te gemakkelijk misschien de golen weggeven of krijgen. Maar ik denk dat samenspel en alles wel vlot liep. Er zijn een paar werkpunten, maar dat is logisch als je nog maar een week aan het trainen bent. Dus dan is dat logisch dat er nog werkpunten zijn. Maar daar gaan we aan werken. Het is jouw eerste week nu bij STVV. Hoe is de aanpassing verlopen? De aanpassing is eigenlijk vlot verlopen. Ik ben vlot in de groep aangenomen. Ik voel me echt al direct thuis. En de groep doet echt moeite om in de groep op te nemen. En dat is wel leuk. Het is ook jouw eerste seizoen nu in eerste klasse. Wat zijn jouw persoonlijke doelen dit seizoen? Mijn persoonlijke doelen is eigenlijk bij de selectie komen en toch wat minuten te nemen hier en daar. Maar ik denk dat ik eerst en vooral de trainingsintensiteit goed moet proberen op te nemen, want dat is toch een hele stap. Naar 4 keer trainen in de week, van 2 keer nu op een dag. Dus dat is wel pittig.